Dag leeflui, welkom hij op het Friedhof. Ja, weer stond goed in het zonnetje, het is feit. Slivenier, worden de Maastrichteneer, dat gaan we vandaag nog dekzuren. Ik ga de presentatie vandaag samen doen met mijn lieve collega Erwin. Erwin, wat ga je doen? Ik ga daar heel lekker binnen zitten. Ik krijg een paar tempeliers op bezoek. Die kom ik helemaal met me samen bekallen wat jullie allemaal gaan zien. Hoe er een geweldig feestje van maken. Hij met de tweeën, met iedereen hij op de Friedhof, met de tempeliers en natuurlijk met stadsprins Roland de Eerste. Ja, die moeten we niet vergeten. Die blijft hij boven lekker aan de desk. Ik ga naar onder. Ik heb me dik aangedaan. Maar toch, we gaan genieten van een zonnetje. En ik zie de eerste al komen. Dus de koffies, die van ons. Laten we beginnen. Voor het schoen te maken. Dat is goed. Veel plezier, leeflui toes. Ja, dames en heren, hij ziet ze dan. Een koffies. Met een geweldige vriendenclub. Ik heb vanmorgen een 8:30 met een ontbijt gehad. En dat ontbijt is goed gewerkt. Maar hier alweer hartstikke bedankt en breng ze goed toes. En dan zou ik zeggen tot volgend jaar. De Benidorm Bastards. Nou ja, dat komt er eerste. Ik verwelkom hij neven mij, tegenover mij, Odin Wijnhoven, Oetbelder van de Tempeliers. En vanmorgen nog zeer actief als Marshal Funkeleer bij het inscheten. Odin, welkom, die ook. Dank je, leuk om mee weer te zien. Ja. Hij zien we trouwens de kachelpiepers aankomen om de hoek. Ja. Vorig jaar hadden ze een jubileum, hè? Vorig jaar jubileum, moet de chic medaille toen opgedragen wordt. Ja, en, dat is een prachtig korps om te zien natuurlijk weer. Ja, ik heb hier bij een repetitie te mogen zien. Heb ik een schoon reportage gemaakt, ook voor TV Maastricht. En ja, ook als de nieuwleden, wie fanatiek ze zijn en wie groet ze ook zien natuurlijk om bij dit magnifieke korps te mogen met te lopen. Ja, fanatiek, maar ook heel gedreven. Heel op nieuwleden inderdaad, jonge leden ook. En het is natuurlijk misschien, dat mag ik misschien niet zeggen. Maar als ik zie in de sfeer van de afgelopen jaren, hij is dit echt een korps wat voor elkaar door het vuur gaat. En dat is heel ziek om mee te maken. Ja. Heb je nooit ambitie gehad om bij zo'n korps mee te gaan? Ik heb één keer maar gemiddeld op en dat was op de Vastelavonds maandag het jaar nadat ik zelf prins was geweest. En ik geloof dat ik niet door ben gekomen bij te maaguren. Oh, dat liep niet recht? Jawel, ik liep wel recht, maar ik had anders... te recht? Te recht, dat zal het zien, ja. Ja. Dames en heren, ik krijg ze toch warm en kaart die jullie zien van. Hij zit er groet op. Dat noemen ze chevraaien, hè? Warm en kaart, ja. Ook muzikaal zijn ze trouwens een stuk verbeterd inderdaad de laatste jaren. Hij die voorop wat iedereen groot de weg weet. Hij heeft nu op de klaters. Dus het is niet alleen heel erg jong, maar ook gemiddeld jong wat erbij is gekomen. Ja. En bij het muziekkorps zijn er ook dames, hè? Bij de geweerdragers niet. Hè? Bij de exercitie nee. Ja, dan zien de marketeers veel. Die houden die jongens goed in het gereel, zou ik maar zeggen. En de commandant Dennis, wat natuurlijk alles in toom hield. Zijn zoon loopt dit jaar voor het eerste jaar met geweer. Pracht jong. Hij kumpert ook lustig. Stadprins Roland de Eerste met zijn tempeliers. Dat is het, hè. Ze dan toch zo bovenop de wagen door de stad maakt trekken. Die wist wie dat is, hè. Ja, ik ken het gevoel en ja, dit is een belevenis voor zijn hooglustigheid. Hij geniet ervan, er is natuurlijk vertrokken in Wieg. Dat de chique prinsenwagen weer door de Rijnshoeven aan de uiver getrokken wordt. En stonden nu inderdaad gewoon 11 tempeliers op? Ja, dit is het bestuur aangevuld met niet-bestuursleden die nu op andere posten stonden. Want ondanks alle plezier wat iedere tempelier heeft met de vastelavond, huur hij ook een aantal verantwoordelijkheden bij. Dus er stond langs de Rotdag. Ja, en ik heb het vanmorgen ook al genoemd. Hè. Patrick bijvoorbeeld, die is vandaag de adjudant van de prinses. Die moet natuurlijk de prinses goed verzorgen vandaag. Ja, en de kindertjes van de prinses. Ja, zo het. Ja. En de prins. En gehuurd hij president van de Maastrichter Vastelavond Henk de Jong. Zijn laatste jaar van een afscheid als president. We hebben afgesproken binnen de reglementen tot een x aantal jaren maakt ze aanblijven een officiële functie. En dat zit voor hem nog dit jaar op, dus voor hem is het ook een bijzonder jaar. En is er iets bekend van een opvolger al? Nee, nog niet. Nee, dat wordt over de vastelavond ingeteld. Want ook veel vinden het over Henk de Jong natuurlijk alle ega's gegeven als president. Nog één keer als president in de schijnwerpers te stonden. En dan krijg je nog een bijzonder afscheid dan?
intern zal dat vast en zeker wel krijgen. Ja. Ja, bij deze ook alvast Henk, hartstikke bedankt voor al die jaren dat je het gedaan hebt. Absoluut. Goed, zien hoe gelukkig gaat zijn plaatsje nemen voor het theater op de verhoging. Er zitten ook altijd een aantal genudie erbij volgens mij. Hè? Ja, sowieso vanuit het college en de raad zit er leuk. Maar we zorgen zo al genudigde vanuit de prinselijke familie zelf. Zo'n familie en familie de vastelavondsvierders. De beeldengroep. Dat bestaat onder mij uit Simon Berti. Aha. En ze zien natuurlijk hartstikke gruts erop. Ja. Tot Roland Maastricht met Veugel als lustig. Maar ik heb ook begrepen dat de familie van de prins er nog metgaat in de optocht. Ja, absoluut. Hij ziet trouwens de vastelavondsvierders van 2017 komen. Ja. We hebben vanmorgen maar gescheten natuurlijk met een fantastische kanon. Ieder jaar geregeld een andere creatie. Leuk is het misschien van Sneeuwwitje en de 7 dwergen. Ja. Hoe Sneeuwwitje in de kist zat en het middelpunt van de groep. Hier een groep uit Ami is het en dit jaar zien ze als Romeinen. Ja. Hij trekt altijd voorbij de vastelavondsvierders van 2017, de Romeinen. Superman noemen ze zich goed aan. Klopt, ja. Als hij nog even Max Verstappen een keer de formule... Max Verstappen, dat filmpje is inderdaad viraal gegaan door Nederland. Hoe ze de pitstop van de Formule 1-coureur Max Verstappen nadelen. Hij zit er. Daar zit er, ja. Ik heb begrepen dat... Hoe is Julius? Ja. Ik heb begrepen dat er niet de hele optocht met Geet is. Ik heb later ingestapt omdat er anders toch de kite kreeg waarschijnlijk. Maar dit is echt een fantastische vriendengroep. Wat echt als vriendengroep de vastelavond ingeet en nog dat samen viert en al jaren samen viert. Ja. Maar nog uit Prins uit Ami ertussen. En een van die hier, heb ik begrepen, is getrouwd in die kamer hoe vier hij nu zitten. Dat klopt, ja. Dat is dat op zich goed weten te achterhalen. Naar mijn idee absoluut een terechte winnaar als vastelavondsvierder over het jaar 2017. Komende dag gewoon natuurlijk een stempel in school in de gaten houden. Wil je dat predicaat in 2018 verdienen? Dan maak ik vanaf begin op een jaarvergadering in november van dit jaar. Nou, hij kreeg ze al een beetje te zien om de bonte storm dat Hoe is. Bond, ja. Ja, hoe lustigheid. En de bonte storm trekt natuurlijk al niet voorbij. En de nacht van Geren terug op de motor. Dat is al voor ons gehuurd dit, hè? City Tours. Ja. City Tour. Zie maken de Japanners weegwies door Usmestreeg. En dat is nu natuurlijk het meekelijker. Nu de hekken langs de rotstoon. Zo geen ganse tier op de rug. En als meneer Verdal komt plus van vader aan. Ook zo'n fantastische zaterdag die Usmestreeg. Hoeveel zaten we niet hitmisringen ongeveer? Ja, dat is altijd de vraag. Hè. We bedoel, op het zaterdag-concours gewoon vergoed van een inschrijving of een stuk of 33. Maar we kunnen er zo'n paar neven zitten. Maar daar heb je het goed de telrom voor natuurlijk. Dat is voornamelijk voor het inschrijven, maar de gebruikelijke vraag van de hermeniekjes, ja dat klopt. De verkennersband, ja. Goed succes natuurlijk op het WMC. Klopt inderdaad. Het Wereldmuziekconcours. In Kerkrooien is dat. In dat stadion van... We hoeven er nog niet van gaan noemen.
Ja, ze doen al 65 jaar onafgebroken met aan de Goede Optocht op Vastelovenszondag in Maastricht. En wat een muziek, hè. Ja, geweldig inderdaad. Ja. Hey, Prins Gaston. Daar is er weer Prins Gaston. En Zine Adjudant natuurlijk, hè. Ja. Une avec sais, hè. Ja, nu gaat weer een ganse ceremonie plaatsvinden. Ja. Voorzien is benieuwd. Hier gaat natuurlijk weer de grond punen. En vorig jaar heeft stadsmens Jerome het samen met hem de grond gepunt. Dat was de allereerste keer. We gaan eens kijken of... Ja, en nu ligt waarschijnlijk stadsmens Roland ook goed om dat te komen doen. Ja, kom maar, hij zit er. Kom maar, hè. Maar ja, goed, het gebeurt een beetje boetaardig is het. Ja, toch? dat is er. Eens kijken. Ah, maak op de wagengrond stond gelukkig. Oh nee, daar komt. Nee, daar gaan ze. Ja, daar gaan ze. Zelf wel op het tapiet zitten, maar de glustigheid op de koosteen laten. Dat is steeds goed. Nou, ze zit niet helemaal op het gebied, hè. Haaf. En inderdaad, jazeker. De heilige Maastrichtse grond is gepunt. Het is voor de tweede keer, dus een traditie is geboren. Trouwens, die hebben geen karen, ze hebben een wagel. Hè. Een wagel. Een echte wagel. Ja. En op de wagel zit natuurlijk manneke pis. En daar komt geen water uit met een kump. Wat komt er uit? Eelt. Het dreigje van de Tempeliers. Ja, dat ken ik wel volgens mij zeggen. Ja, en ook van de aspergepiepers heb ik begrepen. Ja, daar mag je niks over zeggen. Nee, voor de kieker. Ik ben ook nog lid van een andere vereniging. En die hebben inderdaad eelt als sponsor gekregen. Ja. En Jerome is gisteren komen zingen, toch? Jerome is komen zingen, Frans Teunis is komen zingen. Ja. Maar het is onmogelijk gemaakt. Dus hij ziet voor een hele speciale decoratie wat zien hoe genoeg lustigheid Stadsprins Roland de eerste gaat krijgen. Ja, de medaille du friet. Met kettelke. Met kettelke, ja. Ja, er zijn 4 versies van die medaille. Het standaard frietje, het frietje met tuiken, het frietje met kettelke en het frietje in goud. En dat is deze. Dat zal deze zijn. De prinsenkap gaat toch af. Frits, de perfecte adjudant van de Tempeliers, zuivervuur tot de krolle kop van de prins. Weer goud verborgen wordt onder die fantastische prinsenkap. Daar komen een chique roeiengroep. En volgens mij is dat die groep Maastrichter Kak, denk ik. Rondom het duo XL. Ja. Dorry en Mariange. Ik zie ze nog niet. Ze hebben zich goed weten te versteken ertussen. Nou, ik denk toch dat Mariange heeft weer oploopt. Dat klopt, ja. Dat klopt. Hij kunt toch het geweldig zo. Ja. Met Nu zie ik het heel duidelijk. Ja, hij is hier vooral natuurlijk. Doe je mooie roos. En wij is erbij, chef. En dan moet ik even kijken. Normaal heet chef altijd een goed kleed aan. Ja. Boer ook vastelovens vierde van het jaar met is geweest. Ja. Maar ik geloof dat chef toch voor een nieuwe creatie heeft. Misschien heeft hij zich wel laten verleiden door dat fantastische duo XL. Ja, we weten. Of we wouden een keer gewoon genderneutraal gewoon. Dat is toch wel een beetje een thema van het jaar geworden, geloof ik. Hè? Hij zit hier regionaal tal, Mr. MVV. Ook een favent vastelovens vierder. Samen met zijn groep normaal de Peter gewoon met, maar dat is inmiddels Tempelier geworden. Ik heb een foto gezien dat ze vanmorgen op de begraafplaats waren. Dat klopt, ja. Ze stond ieder jaar even stil bij Maurice. De oude bater van vroeger in de week. We hadden de café, Boulou, Helmigens. De Gijsbergwaard, nu veel te beginnen. Oh, de weekenkabinet nu. Nu het weekenkabinet. Kabinetje, inderdaad. En ze stond er ieder jaar bij stil. Maurice natuurlijk een bekend persoon. Binnen de horeca Maastricht. Echte vastelandsvierder ook. En just wie de groep van Regional D. Echte vastelandsvierders. Ja. Ja, en hij kumper aan. Gieg. Op de Ja. Hoe de orde van de Tempeliers dit jaar nog benoemd is. En dan vult dat heel toevallig, heel chic samen ook. Met dat jubileum. En tot zien hoe glustigheid onder een hoed komt. Dat is geen boe van tevoren. Geen rekening mee wordt gehouden, want ik zal ik zeggen, voor volgend jaar weten we al wat het thema wil, of tenminste enkele Leuvanus. En de prins, dat is nog gar niet bekend, ook binnen Eusneet.
Dus het komt dit jaar fantastisch toevallig goed. Maar dat thema gaat ze nog niet verklappen. Nee. Ik weet het nog niet. Ja, en hij moet dan nog Eidstadsprins Bastiaan zien? Dat klopt, ja. Ja, Bastiaan van 2016. En de kinderen en de prinses lopen met deze groep met. Dat zien ze. Dus Patrick ook dan? Hij zien we de prinses en de kindertjes. En die wacht de tijd van hun leven. Maar hoe heet de prinses even geen adjudant dan? Of, ja, ik ben me dat eens goed onder bekijken. Misschien is ze onderweg wel ergens verdampt. Nee, dat komt wel goed. De prinses is een sterke vrouw, die kan zich goed redden. Goed vooral naar u en van u natuurlijk ook terug naar hun. Maar ik wil ook een magnifiek compliment geven voor de wijze waarop ze zich hebben verkleed. Patrick is erbij, huurig via. Voor zo'n goede groep, dat is magnifiek. Hoe lustigheid. Maar wie een goede adjudant, die stelt zich verdekt op. Heb je van hun op een medaille gekregen, een gigantische medaille. Goed officier in de orde van Gieg en de hun keer maken opgevangen op de borst van Gigantius en wel op de kant van zijn hart. Super. Hij is er, ja. Ja. Inderdaad. Adjudant prinses Patrick. En de eindprinses zien we ook even Stephanie. En alle gildebroeders en zusters van de fantastisch jubilerende gilde van Gigantius. Ja. Ik maak nog maar eens even reclame voor het grote Reuzenvies in 2019 op 1 en 2 juni. Schrijf het maar vast in uw Kallepij. Kallepij. Bleef toch chic die Maastricht alweer, hè? Ja, we hebben ze Eid-Maastrichts en hebben ze Groen-Maastrichts. Tempeliers Maastrichts. Nou ja, een tal leeft natuurlijk. Ja. En het is niet of weer als Tempeliers iedereen gewoon verbeteren. Ik maak ook heel veel fouten en dat maakt natuurlijk ook. Maar laten we er alsjeblieft voor zorgen tot deze stal schoen blijft bestaan. Want dit is toch wel een zeer speciaal moment. Wat ook wel chic te vertellen is trouwens, Erwin. Dit gilde heeft er de afgelopen 4 weken, sinds Zinoek Lustigheid is uitgeroepen, ervoor gezorgd tot toes alles in orde was, alles geregeld was. Er waren babysit, er stond eten op tafel. Dit is echt familie van Zinoek Lustigheid. Extra familie, bonusfamilie. Eigenlijk nog eels in de koelkast. Maar dat is nu zijn probleem. En als ik een geheimje mag verklappen. Ik weet het ook. Zinoek Lustigheid vindt het niet zo heel erg lekker. Nee, dat heb je iemand net ook gezegd. Ja jongens, steek maar handen in de lustigheid. Ja, hoe moet ik het zeggen? Het is just een discutie. Zo halen al door hem. Geen stolletjes en lip. Dit is echt niet veel. Dus kasten in zijn gaat het gek als vuur wat ik voor. Maar die gaat besteden is. Het is daar vriend lekker. Oké vriend op. Wat vind je nog een keer van helpen? Zum Vastenabendliedje, wir wohnen noch Liedje im Medelsegel. Aha! Den Info gegen bist du, den Hausmusik und Techno, nichts an der Farbe. Für die Leben und das Bild, und Leute wir mit Hilfe, mit dem Gesang kein Glas. Ich wusste viele, wer aus über die Giele, wie liegt es Leben, eine gute Street art is dat. Straat art, ja. Bridge art. Ja. En nu hoort je over het kind. Higenstal. Liggend gaat dat toch altijd het beste. Dus jij denkt dat we even dame kozen moeten bellen. Een knip naar hoek gekregen. Nee, ik trek mijn woord terug. Ik schaam me daar niet voor. Het is natuurlijk een fantastische groep. Met ook Eidprins Barry ertussen. En Matt Haken zit ertussen, of Matt niet? Haken zit ertussen.
Zo, handtekening eronder. En En verkopen dan maar. Hè. En volgens mij geurig op de achtergrond. Die groene aankomen. Pienpauw. Pienpauw, het Wolder. Ook een fantastisch korps natuurlijk. Ja, en er is ook altijd de discussie binnen de harmonie. Doen we een vastelandsspecs gaan of gewoon weer in de eigen uniformen? Die discussie loopt al jaren, maar ja, toch uiteindelijk kiezen ze altijd toch voor hun eigen groen uniformen. Ja, normaal is ook best goed op zien nu. Ja. En de prins is Armand de Eerste. En hij zien we ze. De prins en prinses. En prins Armand is een van de drapeaudragers, de vendeldragers, zal ik zeggen. Deze dag niet. Nee, doe maar de scepter zwijgen. En wat draait er normaal? De drapeau. Oh ja. De drapeau. Ja, inderdaad, rechtsom, keer. En volgens mij gaan we luisteren naar een serenade. Ja, de groene. En niet voor niks dat liedje, want ze zien natuurlijk wereldkampioen geworden op het WMC. En vieren dat natuurlijk een jaar lang en terecht. Hopen ieder jaar laten, wie aangeven de prins uit. Oei, nu moet ik stil zien. Ja, daar komen ze. Het vastelavondsgezicht van vorig jaar, 2 jaar geleden? 2016. Ja. Vuur op met het drapeau met Veendel van Vreugd en Nuchter. Echte familieharmonie. Je ziet toch het aantal kinderen wat minder op. En allemaal rood, geel en groen, ja, wou ik je zeggen. Ja. Ja, dat is een vereiste. Als ze met Wilfred Vreugd en Nuchter moeten het een rood, geel en groen zien. Ja, 2 keersmerkers erbij. Dat is al goed. Hoe zeg je dat? Het SWAT-team. Ja. De beveiliging is erbij en de SWAT. Dat is alles eerlijk. Met de bakfiets gewoon onderweg. En hij zien voor een look. Ja, leukske. Leukske. Alles eerlijk, dank je. Zeg het again. De Kemeleers. Oudweg inderdaad. Met Vos Peter. Ja. De 69e. 69e, inderdaad. Vos Peter de 69e, ja. Zeker ook bekend als regisseur natuurlijk. Hij in het theater. In dit theater. Hij, ja.
minnig musical stuk, toneelstuk is door hem binnengehaald. En natuurlijk ook van het Maastrichts Volkstheater inderdaad, die fantastische producties. Wat hij altijd met perfectie en precisie op de bühne weet te zetten. En in Wiek hebben ze gisteren ook een goed evenement gehad, volgens mij de Brandbeer binnenste boete zitting of zo. Eerste jaar. 2 cafés, hè, met juist, podia. Juist. Bij Café het Preuske, hoe natuurlijk een leuk is geweest met de penningmeester, wat met de spaarkasten vandoor is gegaan. Maar toch hebben ze doorgezet om dat feestdag te organiseren. Met name ook om die lui wat gedupeerd waren hard onder de riem te steken. En ja, dat was fantastisch. En ik durf misschien zelfs wat te zeggen, tot nog één keer. Toch een traditie is geboren. Traditie is geboren. Ja, en volgens Peter zag ook dat pa Huub de Zaliger Hij zien voor hem. echt van bovenuit de hemel met keek. En volgens mij kun het zonneke beetje goed nu zelfs. Ja, ondanks dat de vos in de loog staat, Ja, kun toch het zonneke kun goed. het zonnetje goed. Prins Olaf genieten, hier in Dampeleers en anderen hij aanwezig. Maar het is speciaal doordat hij zijn links van ons in de tijd van het Goed Cruise. Magnifiek dat dat voor die leukjes weer georganiseerd wordt. Prins Olaf genieten, die zit dat de tussen ingewikkeld, maar God is nog ver. Tussen ons dames, en maak ik nu meteen in de magnifieke Rajaroen. Hoe lustig zijn, hier op de Vunswerk, wat de energie in de streking, dat heb ik u gisteren al verteld. En we hebben het ook gezien, het is magnifiek in de streek. Dit is gewoon op de eerste, en hier Kamerheer. We weten nu, in de magnifieke Vastenavond. En roepen weer goed op Prins Roland de eerste. En dan hoe lustig zijn, wordt Peter, de 69ste. In de biek! In de biek! In de biek! Bij de Vastenavond. Chic, natuurlijk een levendige vereniging. Niet aangesloten bij het SNV, maar zeker niet weg te denken uit Maastricht. Ja. Ze noemen zich ook de tweede goedste vereniging van Maastricht. Hè. Ja, en ik denk, ook, Oost, ik denk ook met recht. Het is ja, zo ingeburgerd in Maastricht. Ja, en je ziet het zelf. Een vereniging met alle ega's. Flinke groep, ook flinke verjonging trouwens. Met de voorste die ze de laatste jaren hebben gehad. Hij ziet trouwens de prinses van Peter de 69ste Daisy. We zien ze ook regelmatig op de rode loper, hè, bij allerlei premières van de musicals en dergelijke. Ja, want Voors Peter is jurylid van de Musical Awards. Musical Awards, de Ja. Nationale Musical Awards. Dat is niet zomaar geld. Dan moest echt wel geld verkennen om daar tussen te komen. En nog Gert Einzelgängers. Ja, daar hebben we vorig jaar de ganse uitzending over gehad. Einzelgängers is natuurlijk het Duitse woord en verzocht toen het Maastrichtse woord. Ja, wat had er voor weer van gemaakt? Ja, dat was van alles. Solo-loper en ik... Solo-loper, of dan dit jaar maar weer opbouwen. Ja. Ik kon het strijdens aan iemand van Veldeke vragen. Dat neem ik een heel goed idee. Ja, en ook in Luik wordt gekeken naar deze cortège dan, hè, voor de Luikeneren. Optocht. Ja. Nee, het is te lang van leuk namens tegen om een cortège te maken. Ja, maar goed. Nogmaals, cortège is een hele korte optocht. En een optocht is een grote optocht. Le Grand Cortège. Een grand cortège. Misschien een nieuwe opnoemen. Dus dames en heren, welkom bij de Bontesteun, de Grand Cortège van Maastricht. Giel Koenen, de bekende commissaris van Groen en Scherp. Afgelopen week in heel veel nationale bladen gestaan met zijn gezicht. Scheidsrechter, mag ik wisselen? Ja, ik ben geblesseerd. Ik word er goed vallen, geloof ik. Odin, bedankt voor toch binnen 2 uur dat ze bij mij gezeten hebben. Ja, altijd gezellig om te doen. En
Ja. Af en toe gaat er een beetje een opsteken ervan. Ja, en Odin maakt plaats voor een nieuwe tempelier. Die toch wel een beetje bekend is bij RTV Maastricht. Want hij heeft al een hele tijd lang gelegen radioprogramma samen met zijn hele familie ongeveer. Meneer Bruinzeels, goedemiddag. Goedemiddag Erwin. Ja. Chic dat ik even mag aanschuiven. Hè. Ja, dankjewel. Om de grand cortège met te verslaan. Ja. En goed meteen maar in het diepe, Iwan, de pikvogeleren. De pikvogeleren, ja, die komen uit Wiekerpoort, of wie ze vroeger zagten, Wiekerveld. En dat is een van de schoonste wieken van Maastricht. Nou is het natuurlijk niet te vragen wie goed. Nee, die roeihuisjes is dat, hè? Met de roeidaakje, ja, achter de statie. Heel gezellige club, die ook echt een nek uitsteken om te doen voor de Maastrichteneer. Een hele leuke seniorenavond hebben georganiseerd voor de eerste keer. En hopelijk pakt het een beetje door. Want dat is natuurlijk chic dat ze dat ook allemaal organiseren in de week. Nou, we hebben wel eens gewenkt. We kunnen terug wenken, maar... Gewoon even naar Carolien, want die staat bij Stadsprins Roland de Eerste. Ja, inderdaad. Ik stond neven de grote hoeglustigheid. Hoeglustigheid, wie is er met u? Heerlijk. Dus wat allemaal langskomt en op en af, dat is ongelooflijk om in deze hoedanigheid met te maken. Verrassing na verrassing. Is het te bevatten? Eerlijk antwoord weet ik nog niet. Ik denk dat de afgelopen weken gewoon heel veel over begin heb laten komen. En ik denk dat de komende maanden langzaam, stukje voor stukje, scheefje voor scheefje een pluisje gaat krijgen. Dan komen de mammoeters, carnavalsvereniging, de mammoeters, de carnavalsvereniging met K trouwens, KV, de mammoeters. Ja, carnavalsvereniging, dat is Maastricht technisch, klopt dat ook nog? Ja. Het schrijft je carnaval met een K. Ja, dat is ook KV de Tempeliers dan. Ja, ik zal het intern nog eens even beleggen wie dat zit. Ja, meneer van de PR. Maar de mammoeters die hebben inderdaad jubilee. En die, kijk zo, in een prachtige roeipakjes. Met hun hoeglustigheid natuurlijk ook. Op een wagel. Want de maaks in de goede optocht van Maastricht als wiekvereniging alleen als jubilee heeft. Dat is gebruikelijk inderdaad. Ja. En voorzien dat de hoeglustigheid. Als je het goed zegt, Prins Benny kwam mijn allereerste medaille uit de kraag. Ja. Want die hebben de prins uitgeroepen op 18 november. En dat was de dag na mijn installatie. Dus gewoon meteen in het depen gegooid. We mochten meteen met in de optocht door Ponteberg. Ja. Met de mammoeters met. En Prins Benny is volgens mij geen oorspronkelijke Maastrichteneer. Ik denk het niet. Hij spreekt Maastrichts, maar de huurstraat tot daar gaat vreemd zal zitten. Maar ja. Boas van dat komt, dat weet ik ook zo niet uit de kop. Maar reden even de Maastrichter is, want ik ben hem heel dik tegengekomen. En iedere keer straalt het plezier van zijn gezicht af en groeit als een grote door. Hij is geboren in Den Helder. Ja, daar kan er wel niks aan doen. Hè? Nee. En zijn zoon Nino wordt in 2015 prins van KV de Jumbo's. Ah, kijk eens aan. Ja. Klein mammoetertjes. Harmonie Sint-Michael uit Heugem. Je kunt dat allemaal metlezen natuurlijk. Kijk eens daar. Mexicaans hoedgedoos. En strak in het gelid. Prachtige roei- en witte kleuren die natuurlijk bij Maastricht passen. Ik zag dat trouwens juist een paar daar komen ze weer schoenprinsessen. Oh, kijk eens aan. En dan, dan ken ik natuurlijk het hebben over een prinses. Maar ja. Wat wil je zeggen? Ja, ik heb begrepen dat er over 2 jaar een jeugdprinsenpaar van Goed Maastricht gaat komen. Ja, dat klopt. Dus daar komt wel een prinses bij dan. Daar komt een prinses bij. Daar wordt een prinsje en een prinsesje. En ja, chic. Ja, en dan zien we alweer de volgende groep aankomen. Dat je dus niet moeilijk nummer dat we niet altijd weten welke. Dat zijn de torenduifjes. Ja. Dalof. Dalof, ja. Daar zit een van de burgermetwerkers bij. Allemaal Perenboom. Altijd super actief, zowel bij de PR-commissie als bij de financiële commissie. En allemaal verzetten een heleboel werk door het jaar.
Dat is even die burgermedewerkers wat ik zag. Niet zo herkenbaar wie een met een mutsbieg. Maar daarom niet minder belangrijk voor de Maastrichter vastelavond. En dan hebben we een indruk te geven wie een grote bonte storm dat dit is en wie een grote ravage ook niet zeggen. Chaos het is. Georganiseerde chaos. Ja, dit zou eigenlijk nummer 12 zijn geweest in de optocht. Nou, perfect. Ja. Het ligt er trouwens wie ze opleust wat dat staat. Nee. Het ligt niet aan die lui die zonder kan ik het niet maken. Ja. Ja, wat moest ze daarbij zeggen? Talententuin Maastricht. Kijk het staan, ja, prachtig gesminkt. De lui doet dus echt de moeite. Ja, daar zit het werk in natuurlijk. En dan komt dan weer de volgende zaterdag niet volgens mij gewoon. Om te janken, maar het is gaar niet om te janken. Dus we gaan het lachen, voor ons luisteren. Kijk eens daar, Prinsesje. Kijk eens daar, hoe het jaar 91, 49. Ja. Dat liedje van Jos Kupers, dat deed hem toch volgens mij wel. Hè? Dat is gewoon in de klassieker in Maastricht, hè? Ja. Dat huurt ze niet één keer, dat huurt ze alle dagen een paar keer. En terecht natuurlijk. Prachtige melodie en dan een prachtige tekst. Eigenlijk het tweede volkslied van Maastricht. Ja, misschien wel, ja. En dan kunnen we weer de volgende zaterdag niet. Ja, dat zeg ik toch. ook. Ze luisteren goed, hoor. Dit is natuurlijk gewoon een klassieker. De allereerste LVK-winnaar. Goed Maastricht, van Ijzer tot de Mokkerij. Door Bert Salde geschreven. Chic. Enjoy Enemy. Dan komen de MVV-fans. Kijk eens aan. Laat ik maar huren. Huppele Poors volgens mij. Huppele Poors, ja, het kan niet missen natuurlijk als die kleuren zo is. Prachtig. Huppele Poors. Ook in de groep die nog jaarlijks met in de groente er ook nog van Maastricht. En die wordt niet steeds in het zuiden. Kijk eens daar. Bovenstuk. Prachtig. Klein van het stuk, maar wel breed. Ja. Een beetje een dienhuchte zo gaat, hè? Mijn hoogte en mijn breedte, dus ja. Dat is een ingewikkeld type, zie je. Ik moet me denken dat we die blokjes die vroeger hadden met de speulen. Ja, Iwan, we gewoon even kijken naar waar je Caroline weer voor de camera en de microfoon heeft gehoord. Tjus, hoe het ei? Ja. Wie ei is het? Anderhalf. Ja. En gelijk al met? Ja, die moesten van kleins af aan, moesten dat bijbrengen. En dan werd het bekje steeds groter en uiteindelijk ziet dat zo goed. Dat is een hele kleine bekje gehad, maar toen zat ze nog in de koets. Toen zat ze in de koets. Dus dat is het tweede. Klik voor pinnen, geloof ik. Dit is het 3:30. Ja, zo wordt het Ja, beter. we hebben een uur achter. Ja. We hebben een uur achter. Nou, je hebt z'n tweeën die hebben niet de kopkans erbij vandaag. Nee, die zijn niet met de kop erbij, nee. Ze kunnen wel nog buigen. Ook potentiële vastelavondsvierders van het jaar. Het zou zo maar kunnen, want dat is natuurlijk ook een koppel van een jaar zo met zonder de kop, maar met koffer. Dat is ook gemeentelijk. Ook wielenmes. Ja, dat is dubbel op, hè. Oh, dat is heel schoon bedacht. Daar zit een beetje een logo. Ja, dat is een luxe. Dat zaakje stinkt. Dat zaakje stinkt. Daar zien ze het ook, hè. Echte dansmarkjes. Zo zijn dat ook. En dat zijn majoretjes. Majoretjes, ja. De enige schoener is de ander.
Ja, dan komt weer het vuurwerk aan. Daar brandt het vuur. Klaas, Batavieren. Ah, de nieuwe Batavieren. Haha. Ze zien het warmer aan, hè, als vroeger. Nou, die bloedt er bijna. Hoppa! Hoe lastig is, we zien het bij dat we hebben het overleefd. Klaas van Wie tot op de Vriendhof. Tot op 4 in 2018. Zoiets gezegd is een nieuwe wagen. Dus een nieuwe wagen is mijn liefde gevuld voor u. We zien we gas op de hoeste van de hoekdag. Als je trekken we samen de vasten over door. Ik weet dat geen... Ja, en er ging nog een groep uit AMI. En de huurste daarnaat Shaken DJ's samen met de Kingsters. Die zingen over AMI met Ja, een hele leuke videoclip. Ze zingen over AMI. AMI. Ja, dat is de klem toen lik je dan. de klem toen lik just verkeerd eigenlijk. Hè? Ik zou zeggen, zoek op YouTube de clip eens op. Ja. Met een glansrol voor Jerome Gelissen. Ja, hoe is Jerome niet, hè? Dat is mooi, ja. Kijk eens, allemaal prachtig in de wit. Ja. En natuurlijk een lekker drankje. Een schroebelerke. Ja. Dat er weer een veus, zal ik maar zeggen. Dat mist er heen nog, het schroebeleer. Dat is jammer, hè. Ja, en dik op. Dat kennen we natuurlijk allemaal. Die kennen we allemaal. Die Het Sambament. Ja, kies. Een hele goed gebouw. Ik zou zeggen, lust dat vooral even dan. Hier hebben we dan de zinnige schoolopstaatje. Door de vaste overtoog. Dank je daarvoor. En inderdaad, volgens mij daar de ganse grote groep daar wat daar gedaan komen. Dat is de bende van Ketotsch. In het blauw altijd inderdaad. En wit. Zo'n 300 deelnummers schreven ze dat. Ik wou zeggen, dat is echt een hele grote groep. Ja, en weet je wat die vanmorgen gedaan hebben? Spaghetti gegeten. Ik had het kunnen horen, Ja, natuurlijk. en wie heeft dat gemaakt? Maurice Grote, oftewel Monsieur Maurice. Monsieur Maurice. Die heeft voor 300 maanden heeft hij spaghetti gebakken. Dan heet hij flink wat erbij. Ja, maar dat kent toch wel. Nou, zeggen een serieuze wagen wat ze daarvoor waren. Ja. Zien we wel of we nog het Daar bekende stonden snoetswerken de aggregaten stonden op, zorg ik. Voor de stroomvoorziening. Daar kunt ze geloof ik Havenstreek van leeg voor voorzien. Ja. Ook erg populair, hè? De confetti shooters. Ja, maar die werken niet altijd even goed voor vandaag al gans niet gemerkt. En ook deze wil weer niet. Nee, jammer. Zo grenzen we even door. Hartstikke super in deze. Ja, Gero. Zo ben ik al betrokken in wie. Ik weet niet wie dat is hier al wordt. Je ziet dat hier de ganse cortège gelopen op. Dat is gemeentelijk, hè? En een eigen lanterie bij de groep. En dat soort Ja. reuzen op lucht vergeten. Dat is een soort vlam van Minkeleers eigenlijk. En u bent de Italiaan. Bellissimo, de pizza maken van de Oostenrijk. Ik maak je die lekkerste pizza. Is die voor de prins? De vorige is de pizza voor de prins. Gaan we dat maken? Ja, pak hem maar. Draai de pizza. Wij maken de lekkerste pizza. Ah, kijk, lekkere pizza voor die prins. Ah, dat komt lekker zo. Dat gaat smaken. Hey, dit is een lekkere pizza die steden oven uit Mesten. Wat is het voor een pizza? Pizza Italiano. Erg lekker. Nou, dat is wel fantastisch. Wat blief? Dan krijg je gewoon te eten. Ja, fantastisch volk van Maastricht. Voorzichtig, want volgens mij is er warm. Heerlijk. En er wordt nog een keer de grond gepunt.
Ja, dat gebeurt geregeld, hè. Ja. En er is niet iets met de vleemachine in de boos. Maar die lopen niet zo gemakkelijk trouwens. Of de stek bezig. De stek of de paraplu, dat hebben ze bezig. Ja, de stek. De stek. Oeh. We waren een air bezig, zo te zien. Zo is bang weer. Het is gewoon dat achter het scherm zitten. Liggen wel stilisten. En dan heb je weer een prachtige groep in het wit en het blauw. Met in de wagen weer met muziek. Je hoort het. Een oude streek dat eentje is weer het huur. Geweldig. Chapeau. De Maastrichter Circus, je kunt het met lezen. Hier zo, dat is een echte home trainer. Achterkant. Hier zo, Arno Hamelis. Arno is de uit. Ja, van de mineurs. Van de mineurs, hè? Ja, zeker. Dat is volgens mij dan Dragos, ja, of het Amphitryon. Amphitryon. Inderdaad, Vrouw Wielemuis achter. Vrouw Wielemuis staat er inderdaad. Dat is carnavalsvereniging de Non de Jukes noemen ze zich. Dat klopt, en ze hebben een van hun leerkrachten gecharterd als chauffeur voor de bus. Benedict persoonlijk ook als burgermedewerker bij de Tempeliers actief is. En die heeft toen gek gemaakt dat ze met moesten doen, dat ze gewoon moesten zorgen voor Vrouw Wielemuis. Ja. En tegen prestatie reed heel de bus en brengt hun veilig toe. En dat is inderdaad Vrouw Wielemuis. De patrones, de hospes, hè? Hospita van de studenten in Maastricht. En ze veren dus gewoon met hier in de Maastricht vastelovend. Ja, chic. Die studenten die wonen hier natuurlijk een paar jaar. En het zeert ze dat ze even onderdompelen in de Maastrichter vastelovend. Dat ze weten wat wij die drie dat doen. En dat ze dat stukje cultuur kunnen overbrengen op de volgende generatie studenten. Of misschien vinden ze het zelfs zo chic in het zuiden. Dat ze denken, weet je wat, hij bleef er van goed aan. Ja. Volg je me af wat voor muziek dat ze op de wagen hebben. Of die echt Maastrichtse muziek hebben. Ik heb gehoord dat Benedict de DJ ook zou zien, dus de chauffeur van de bus. Ja. En ik hoor inderdaad Erwin, dus volgens mij komt dat gaan goed. Ja, dan zien ze van Reality, Glitter and Glamour, de dansshow. Die volgens mij al heel vlug hadden moeten komen. Mijn opas, die hadden nummer 23 hadden die. Kijk eens aan, dan hadden die zeker motorpech. Die hadden misschien motorpech, ja, we weten. Hans Hollanders, de hoffotograaf van de Tempeliers, die bedoelde met zich het zeven. Ja, en een dansshow zou geen dansshow zien. En ze een zo'n choreografie maken. Ook gewoon tijdens het trekken van de auto. Kuksens. Ja, dansen. Natuurlijk landelijk bekend hebben van Hollands Got Talent worden. Hoe over het ja, goed. daar zien ze wel die talentenshows aan met kennis doen. Ja, en ze zien, ik ben tweede of zelfs eerste geworden. So you think you can dance? Ik weet niet allemaal. Ja.
Nou, dansen kennen ze in ieder geval. Ja. Hebben zich ook zijn losse heupen. Ja, soms. En zodat je ook een kopsie op zaal hebt. Dat denk ik, ja. Maar jij hebt dat van de lijn. Die dames zitten nog al een ganse tijd volgens mij, die Surinaamse dames. Die hebben ze dat gewoon bedoeld. Die hebben zich daar een lounge gezet. Metgenomen. Echt een Maastricht of Vastelavondsplaat natuurlijk. Tegen de groep, vanwege uw danskwaliteiten, je kunt die wekelijk wedstrijden, dus volgende jaar. Onvermoeibaar, de zoeklustigheid. Als straal nog eens of het vanmiddag 12 uur is. Ja, maar dat geeft toch ook energie, hoor, dat Prinsschap. Dat geeft je zoveel energie. Ja, het is gelukkig. Ik heb zelf in 2007, 11 jaar geleden dus Prins Magazine. Dat is ja, dus, ja. Die muts, de scepter, dat geeft echt zoveel energie. Mooi de eerste, en deze in een normaal plekje, maar nu het Egelbak. Met deze wil ik eigenlijk hier in de toezicht roepen, willen ze hoefwestigheden. Prins Roland de eerste. Ja, dan kunt Prins Roy de eerste van de Branimakers op Lummerlaasraad. Je kunt het zelf zien inderdaad. En ik kijk juist van de regisseur te huren dat we toch langzamerhand moeten gaan afsleten. Het wordt technisch niet meer mogelijk om een fatsoenlijke uitzending dadelijk te gaan maken. Het is heel jammer, vooral dat iedereen metgemaakt heeft inderdaad een goede optocht niet helemaal tot het einde kon zo checken. Dat heeft met van allerlei dingen te maken. Natuurlijk ook met de voortgang van de optocht. En ondanks het goede werk van de trekkers, heeft het niet altijd goed door kunnen lopen wie het zou gehoopt hebben. Dat weet het niet. Met z'n allen met de Branimakers gewoon. Ik ben bedoeld door een meer, dan maak je met z'n allen en verkouden niet stop. Prins Roy Beaumont is getogen en geboren in Biesland. Zijn grootste hobby is bowlen. Hij is zelfs jeugdkampioen van Nederland geweest. En zijn schoenpa Frans wordt in 1990 prins van de Branimakers. En zoon Dilano is nu lid van de Hof van de kleine Branimakers. Dus vanavond zit die familie helemaal in het bloot. Geweldig. We gaan inderdaad langzaam aan afsluiten. Iwan Bruinzeels, merci voor de hulp. Voor de stukjes gehaktbalkjes. Ja, zeer gedaan. Ja,
misschien tot volgend jaar. De best bij de PR-commissie in de Tempeliers. Zeg je goed, die lekker de door nog. Dat ga ik zeker doen. Ik ga gauw mijn familie opzoeken. En vergeet dat stukje vlooi niet te pakken. Hè? Dat wordt gestrekt gebracht. Dat wordt eigenlijk gebracht. Merci voor de invitatie en voorzien is. Voorzien is, over inderdaad zeggen.